As ek gedink, sy is mos van die Kersfees. Laat ek wat op my trou. Wat gaan nie aan? Hoe kom ze naar mij te dit is van je aan? Ik langer het zij. Of de één keer. Of pak je chips. Zeg ik dat boezem is. Maar bij body is boelager als jongen. Staan je een kind. Kom je een kind. Staan ze al toe. Ah, dan opgelet tot die. Ik het heel veel wat in de poes kop. Dat is weer even een story. Ik is nog sterker genoeg. Kop is afgescheerd. Mijn naam is Marciali. Is nog goed. Of hoe. Ik wil lekker achter. Is gebouwd. Samen met deze pa. De situatie bij diezelfde. Als ik terugkom, dan gaat hij hier naartoe. Oké. En ik ga stap met mij troepen. Waar toe gaan ze stap met je troepen? Zij denkt te veel. Ze kunnen paraat zijn mee. Alle noemen ze jou de king of God of war. Ik het gedankt. Waar hadden ze gedankt? Wat gedankt? En zij loopt hij kant toe, en hij kant toe. En hij kant toe, op en af, je altijd. En jouw mannelijk kak. Zij moet beginnen besef. Die dat jou eiers allemaal af en geet vir die visse. En die nice see. En die veldkies is anders. Wat ik over jou vast wat ik kind voel of dat niet bedouwen te zien. Dat ze bedouwen het in je kop. Want het is allemaal bekleed. Want het is allemaal bekleedtief. Dat je jezelf met drugs. Dat is stuurheid. Dan kan je jezelf opblazen. Dan kan je misschien voorzien. Dat is zeker. Zeker. Ja, dat het gezien. Ze gaat voor mijn drugs beloven. Toen was het. Ik voel die tensie tussen ons twee as die mediasie nie. Nou wil ik stap vorentoe. My bene pijn. Jy altyd jou mannetjies in sy poes geslaag. Kry jy nie langs? My bene pijn. Sy verstaan nie hoe ek voel nie. En jou mannetjies is 500 en wat jy ziet, ja? Ek het dinge my nies. Sy weet hoe piercings ek het sy. So moet jy stem dik maak vir my nie. Ik stap al heel dag al, praat van jou. Zo kak zo waar als op mijn gezicht. Weet je hoe steek is het? Ik heb fucking jou fucking sop geprikt. En ik steek uit Zuid, ik het in het Zuid, in Pauw, ik gemengd, samen desperate. Ik kom met een poesje op een. Maar die van mij kan zien. Nee? Van mij fok zien. Ze moet Pieter geld krijgen. Is het nodig op de screen nie? Is het nodig op de screen nie? Hoe kon screen zo mij? Ik is ook een king, zo zij is. Dus maar langer as ek, sy kan maar langer wees. Want die appelboorde behoort aan my. Follow